Welcome, Ophiuchus. Ophiuchus, het is de week of 28 maart tot en met 3 april. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Ophiuchus, je hebt mee te maken met een young Fish of Scorpion person. En ik zie dat jullie Ophiuchus gaat nou recognize een oneerlijk spelletje dat is aan de gang. So, iets over een auto komt op en mensen gaan achterkomen over the geheim of a scorpion and a kreefvrouw. And some sort of a negative forces dat ze gebruiken. Heel veel van jullie Ophiuchus gaat recognize dat een jong kreef gelooft alleen in voodoo en negative. Zie je, this is niet goed, dames en heren. This energy in the house van de kreef. En het kon dat een kreef of een maag gebruiken. This negative energy to control sommige van jullie. Of stuurt naar sommige van jullie. Mensen gaan nou recognize en oneerlijk dat deze mensen geloven alleen in de shit. En het heeft mee te maken met crave. En mensen gaan nou recognize dat crave gebruiken negative forces to control a young tweeling. En ik zie dat divine intervention. Heel veel van jullie gaat vragen voor divine intervention. En heel veel van jullie gaat adviseren een tweeling uit of een relatie met een kreef te gaan. Van rekens doordat die manipulate een tweeling door negative energy to control deze tweeling. Deze kreef en een maag gebruik, oh God, het komt tot een eind, wauw. Dames en heren, en dit is wat ik zeg tegen Nederlands mensen zijn nuchtig, maar je weet nooit, als je gaat met buitenlanders, en ik vertel je, ram, kreef, die geloof in de voodoo. Ram, kreef, tweeling. Oh God, oh God, oh God. Deze zijn mensen en ja, maag, kreef en tweeling. Oké? Die geloof in zwarte magie, trick, alle de dingen. Nou, er is een Ophiuchus dat is in een relatie met de kreef. Je moet weglopen van deze situatie. Vraag voor divine intervention en verbreek wat gebeurt. Sommige van jullie gaan recognize dat je kind, dat is een tweeling of een scorpion, is gewoon hier, dames en heren, een tweeling, een jong tweeling en een jong scorpion is gemanipuleerd door een kreef, een jong kreef, dat jong kreef meisje zit dit to control a tweeling en a scorpion. En mensen nou zit to recognize deze kreef en deze maag. Een kreef werkt met de maag om witchcraft. Om een tweeling en een scorpion te controleren. Oh God. Een scorpion gaat nou achterkomen en recognize. Een oude scorpion person wordt geadviseerd om weg te lopen van een kreef. Omdat de kreef family is alleen controleer en alleen geloof in zwarte magie. Dus Ophiuchus, sommige van jullie is getrouwd met een tweeling, een kreef, een scorpion of een weeskal. Weglopen van deze familie. Deze familie is niet goed, oké? Deze familie gebruikt, zie, 2 keer de energie van de moon, geheim over een kreef en een scorpion is nou boven water gekomen. En maak recognize hoe een kreef en een scorpion have some sort of a altar. Nou, ik had aan jullie vertellen over een auto dealer dat een paar weken geleden iemand, een ramman, en Leo was op zijn garage
En de man recognize en denken, joh, deze mensen komen altijd met dikke wagen. En zo kwam die man zegt, ik ga de rijbewijs runnen. En toen de man heeft de rijbewijs gerund, de man recognize dat er was 2 mensen in Nederland dat hebben hetzelfde naam. En toen hij heeft het opgegeven. Nou, OPHIUCHUS, ik weet het niet, ik zit niet goed. Jullie OPHIUCHUS gaat echt samenwerken met een jong steenbogger in het buitenland om een groep van criminals naar beneden te halen. En de reden waarom is dat jullie OPHIUCHUS recognize dat een oude steenbokperson was, had het wel gelijk. Een oude steenbokperson zit jou om te helpen een situatie op te lossen. Verdriet. Een trailing person is nou gepakt voor diefstal. Een trailing person geeft op een koppel. Deze koppel is een kreef en een ramman. Mensen nou recognize dat mensen nou recognize dat een kreef en een ramman gebruiken een jong buitenlander steenbok om geld te verdienen voor ze op volste benodigdheid. Geheim is nou boven water gekomen over een scorpion en een kreef. Een scorpion is nou van zijn slachtoffer te achterkomen wie een kreef is. Een stier nou recognize en ik zie financieel moeilijk komt het een eind, oké? En jullie OPHIUCHUS hebben mee te maken met de scorpion vrouw. En een scorpion vrouw en een jong kreefvrouw had some soort van diefstal gecreëerd. En daar was waar je geld is gebleven. Dames en heren, is zoiets als je hebt de dove over jou stand. Mensen gaan nou recognize hoe ik kreef. En dames en heren, ram, mag en kreef. Deze mensen zijn de mensen dat echt en weeskal wallen in de dingen. Mensen nou recognize de grote diefstal van een heleboel mensen, contractual overeenkomst, geheim contracts dat een waterman heeft gecreëerd. En de geheim van een waterman is nou even boven water gekomen. Financiële moeilijkheid komt tot een eind en een maakvrouw is opgepakt voor diefstal. Mensen recognize dat een maakvrouw heeft data en informatie van iemand anders. Dat was niet van ze. Heleboel van jullie wordt succesvol over een young crave. En mensen recognize dat een maag en een young crave uit collaboreren. En hebben heleboel mensen opgelicht, heleboel geld. Mensen nou recognize dat een scorpion have een diefstal gepleegd. Mensen recognize een scorpion samen met een kreef have een grote diefstal gepleegd. En mensen recognize dat een scorpion have informatie van een jong scorpion access en geeft het aan een Leo en een ram om some soort van nieuw start te krijgen. Een scorpionvrouw wordt opgepakt voor diefstal. Dus mensen gaan nou recognize dat een scorpionvrouw have some soort van aanvragen ingediend. En mensen recognize dat deze scorpionvrouw is niet diegene. En deze vrouw wordt opgepakt voor valse access en valse aanvragen van informatie. Van, dat is niet van ze. Dus het is een situatie waar een scorpion vrouw wil some sort of a new contractual overeenkomst voor een scorpion en have access a scorpion data en informatie en geef het aan haar kind. En deze scorpion vrouw is gepakt voor diefstal. Nou zeg, het is serieus. Wauw, zo ik zie verdriet.
verdriet voor een kreef. Mensen gaat even zien de samenwerking van een kreef. En mensen gaat recognize that a kreef is a kreef use witchcraft en zwarte magie om een tweeling te controleren. Iemand gaat het beëindigen, omdat mensen gaat nou recognize dat deze persoon was gewoon gecontroleerd en had geen idee wat speelt rond ze. Ze doet alles wat de kreef zegt. En ik zie dat divine intervention. Dit is ziek, dames en heren. Dames en heren, als je weet hoeveel mensen gebruiken zwarte magie. Oké, en een kreef gebruikt zwarte magie om een tweeling te controleren en een scorpion. Jezus Christus, hoe kan je, weet je? Dus dames en heren, ik zie dat deze verschrikkelijke contractual overeenkomst wordt verbroken. Mensen nou recognize wat deze kreef heeft gedaan. Mensen recognize hoe een kreef komt weg van heleboel dingen. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen hebben nou verstaan van wat deze mensen en hoe deze mensen leven. Dus heel veel van jullie gaat nou recognize dat een kreef had some soort of aanvraag gekregen door zwarte magie te verbruiken en dat een tweeling werkt samen met de kreef om zwarte magie maag te controleren. En ik zie een tweeling te controleren en een scorpion. En ik zie dat de universe komt in en beëindigt het. Dames en heren, soms recognize je dat je kind is op de verkeerde weg gegaan. Dat dingen gebeurt met je familie. Dat je voelt zoiets als er is heel veel mensen is niet goed bezig, dames en heren. En ook als je het wil niet geloof in het gebeurt. En ik zie dat jullie OPHIUCHUS wil gewoon uit of een relatie of weg van een familie omdat je voelt dat iets is niet goed. En jij wil gewoon weg van een familie omdat je komt nou achter. Je voelt zoiets als deze familie is niet goed bezig voor mij. Dus mensen nou recognize dat some sort of a contract dat de kreef hebben is niet van ze. Oké? Een scorpion wordt gepakt voor aanvragen en opvragen van data en informatie. En mensen recognize dat een kreef was hierachter. Een kreef en een scorpion worden opgepakt voor een diefstal. Ik ga, namaste.